nieuwe theaterprogramma van Schouwburg Venray werd maandagavond gepresenteerd. Directeur Paul Fransen is in zijn nopjes met de nieuwe programmering. Ja, ik heb hier de nieuwe brochure. We gaan hem zo meteen presenteren. En ja, er staan we hebben qua cabaret ontzettende grote leuke namen. En dat is Ali B, Lebbis, Pieter Derks, Huub Stapel, ja, Claudia de Breij, Martijn Koning, Marlon Kikker, Rob Schepers weer. Dus hartstikke leuk, maar ook grotere producties als Verliefd op Ibiza, Scapino Ballet uit Rotterdam hebben we in huis gehaald, het Zwanemeer. En dan lokaal ook heel leuk om Annemieke Ruijten hebben we in huis gehaald. Die is toch hier begonnen, heeft een eigen show nu en die staat hier voor de tweede keer. Het zijn allemaal hele leuke dingen. We proberen toch een ideale, een mooie mix te maken van grote namen. Die erg belangrijk zijn ook voor je imago, dat mensen, het publiekstrekkers zeg maar. En daarin op zoek te gaan naar de triggers, vooral de nieuwe dingen die je eigenlijk niet kent. Want dat zijn soms bijzonder verrassende voorstellingen. Met de presentatie van het nieuwe seizoen loopt de huidige jaargang tegen het einde. Het tweede seizoen eigenlijk na de verbouwing. We zijn uitermate tevreden. We hebben meer voorstellingen als voor het jaar daarvoor weer. De bezoekersaantallen zijn weer iets toegenomen, met name de co-producties. Dus de mensen van Venray die de weg naar de Schouwburg hebben gevonden en zelf wat willen doen hier. Dat zijn er meer geworden, dus dat is gewoon fantastisch om te zien dat de Schouwburg door steeds meer mensen weer gevonden wordt. Bezoekersaantallen zijn gestegen. Aan welke getallen moet ik dan denken? Nou, we zaten op 60.000, 65.000 en we zijn weer gestegen naar 80.000 bezoekers op professionele voorstellingen. Ja. En als ik zo u hoor praten, dan bent u een tevreden directeur? Ja, ik ben heel tevreden en ook gespannen, want ja, je bent zo goed als je laatste wedstrijd, zeggen ze wel eens. En dat begint nu ook. We hebben vanavond presenteren we het nieuwe seizoen. En dat is toch weer spannend om straks te mogen ervaren hoe dat ontvangen wordt door de mensen van Venray. De kaartverkoop voor vrienden is inmiddels gestart. De vrije verkoop begint op maandag 20 mei.